Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, de heer Kiekers, het is weer zoiets. Je zit nog staan bij Limburg Plant. Dat wil zeggen aanpoten met ton. En je ziet een beetje regen, heel dus niet tegen, want in de tuin gaat het werk gewoon door. Ja, we vinden het allemaal niet zo fijn als het regent. Maar ja, Diana zal er wel blij met zijn, want het hoeft nog geen water te geven in die planten. Hé, hey, Diana. Wat een begroeting. Altijd fies. Ja. Onder de paraplu. Waarom hebben ze de paraplu bij genomen? Ja, ik dacht als het niet doorregent. Ik denk dat ze geen plantenwater aan het geven, maar dat hoeft niet met dit. Nee, je regent het niet door. Hier is het, wanneer de boete? Ja, we kennen wel even de boete gewoon. Je kent eens laten zien waar we nu op dit moment mee bezig zijn. Ondanks de regen en de wind en de kooi. Dus ja. Het werk gaat gewoon door? Ja, het gaat gewoon door. Dan gaan we eens kijken. Zeker. Ja, Diana, waar zit je nu mee bezig? Ja, toen eigenlijk nogmaals, voor ons begint het plantseizoen eigenlijk nog pas in het najaar. Wat voor de meeste lui nogmaals de minst prettige tijd is om boete te zijn. Maar goed, we hebben er weinig last van. We hebben nog een gigantisch aanvulling van planten. En ja, we zetten alles op alfabet, op zijn Latijns. Dus we beginnen bij de A. We beginnen bijvoorbeeld hier binnen Albizia, Perzische slaboom. In ieder geval, en zo volgt het zich eigenlijk op A, B, de B van Butlea, vlinderstruik, de C van Cornus, dan gaan we om de bocht. En zo hebben we eigenlijk onze hele indelingen gemaakt. Dat is vaak ook een beetje makkelijk voor mensen. Dan kunnen ze zich toen zo opzoeken van, oh, ik wil in de Cornus hebben. Nou, dan kunnen ze bij die C gaan kijken. En dan staat dan een hele verzameling met verschillende Cornussen. Ja, maar als je het niet weet, dan helpt ze mij natuurlijk. Dan kan ik dich helpen, zeker. Altijd, heel graag. Maar tuinieren, dat is eigenlijk ook een beroep voor boete, hè? Het is eigenlijk bedoeld voor boete. Het kan nog binnen natuurlijk. We hebben ook patio-tuinen met overdekte. En daar hebben ze natuurlijk ook wel speciale planten voor. Maar dat is niet onze sector. Het is nu verstandig om dus zoveel mogelijk wat ze wil planten in de tuin, om dat nu aan te schaffen en nu erin te gaan. Eigenlijk de beste tijd voor te gaan planten is en blijft nog altijd het najaar. En waarom? Omdat die plant die kan een rust dadelijk, die kan wennen aan de grond, die kan zich gaan zitten. En dan begint die dadelijk in maart, april, wanneer de sapstroom weer aan de gang gaat die plant groeien en dan zal ze makkelijk zijn. Binnen geen één plant wat ze nu poot, gaat die niet aan. Ja, en dat is ook verstandig als het een beetje regent, want de planten zeker. Nu het allemaal zo duur werd, de water werd ook duurder, dus alles werd duurder. Nu werd je ze gratis bewaard. Ja, zo kan ze het bekijken. Het is inderdaad, het is een stuk voordeliger als ze nu gaan planten, want dan hebben ze minder water geven nodig, dat hebben ze gelijk in. Ja. En de mensen hebben minder omkijktrair. Ze planten het, ze leggen het aan en ze laten het met rust. En het voorjaar, ja, dan gaan ze zien wat gaat het doen, wie gaat het groeien, wie gaat het bloeien. En dan begint eigenlijk pas het onderhoudswerk. Ja, de hoeveniers natuurlijk ook voorzien, als mensen het zelf niet willen doen. Dat is natuurlijk vanzelfsprekend hoor. Ja. Als ze niet kind, zullen ze de hovenier komen. Dat net ze doen, ja. Ja, zo ik. Ja, Diana, niet alle planten blijven in de winter groen, hoor. Nee, toch. Nu in deze periode, oktober, zit nog behoorlijk het blaad. Het blaad begint nu langzaam te vallen. Dus u zorgt dat heel veel struiken eerst gewoon verkleuren. Dus die hebben eerst een schoon groen blaad gehad, met een bloemen en een vruchten erin. En nu zien ze dat die gewoon verkleuren naar het rode, naar het oranje, geel, paars. En dat is eigenlijk het mooie van de herfst. Dus gewoon met ieder jaargetijde dus die kleurschakering erin. Hè. Maar uiteraard zijn er ook heesters bij die wat groenblievend zijn. En die blijven de zomer en winter groen. Ja, zo dadelijk we voor een maand nog een keer die opnames maken, zoals ze zien dat de helft kaal is en de helft nog is wie het nu uitziet. Dus er zijn nog planten die gewoon groen blijven? Er zijn nog inderdaad een hele hoop planten die wat groenblievend zijn. En ook winterhard, is ook geschikt hier voor ons klimaat. Hoe zou je trainen dat het altijd groen blijft? Ja, dit is een nieuwe soort. Het is een soort... Ruiken ontzettend lekker. Ja. Foolproof. Zie je? En dan nog een aparte naam. Het is een soort jasmijn. Gardenia jasminoides. Ruikt maar een ston. Ruikt ook ontzettend lekker. Ja. Blijft dus groen zomer en winter. Is winterhard. En de naam zet het al. Foolproof. Dus, dat is wel... dat is meer planten voor mij die foolproof zijn. Die foolproof zijn, ja.
Zin ik ook pas met de naam. Wat zijn dit eigenlijk voor dingen? Ja, buimton. Dit zijn leirekken eigenlijk. Dat is charme. Dit is een amberboon, een liquidamber. Het is gewoon een van de meest schitterende, verkleurende buimen uit het Sigheuf. Nogmaals, blijven jaar lang een blaad verkleuren prachtig. En ja, dit kent dus ook. Je kent ze ook zelf als een afscheiding. Kent ze ook zo'n soort charmevorm inzetten. Je hoeft niet per se direct een boom op stam te hebben, maar ja, dan kan ze ook wel charmevormen maken met buim vanaf de grond. Oh, dat soort zal je met kennen dan? Ja, dat kent ze hier met. Dit verlust wel bladen eigenlijk. Dus als die verkleuring voorbij is, kan ze die bladen verlezen. En dan heb ze een mooi takkenspel erop zitten. Ja, en dan begint er zo rond meer begint er weer een knop te komen. Dan begint er weer te groeien. Eigenlijk lijkt me dat helemaal geschikt voor een ruimte zit, of niet? Doen jullie dat niet? Ja, vaak in een vuurtuin wel eens. Als ze de inkijk niet willen hebben, maar toch niet eigenlijk ganz groot charme willen. En dan plaatsen ze dit deels. Of als tussenscheiding tussen buren. Of om kamers te maken in de tuin, ook heel mooi. Ja, daar zullen ze een mooi zitje met kunnen maken, waar ze die voor kunt zetten dan. Kunnen ze inderdaad een zitje maken, kunnen ze ruimtes maken. Dus ja, en vaak als je een hele goede tuinarchitect hebt, tekent hij dat ook precies in. En dat adviseert hij ook om met dit soort planten en buimen en charmen aan de gang te gaan. Ja, als de kijkers het niet weten, kunnen ze mee bellen. Ik maak die indeling wel. Foolproof. Foolproof, ja. Hier hebben ze alles laten staan, dat is goed gezeten onder het werk, zeg. Ja, dan. Soms gaat de landbouw uit, hè. Dan stoppen we. Ja. Waar doe je bezig dan? Ja. Oh, ik heb dich van het werk afgehaald, nu zin je. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik heb al 2 bezems neergezet, dus je kunt me komen helpen. Ja, ik zal het heel graag doen, maar dan ziet de gemeente dat en dan denken ze, we kunnen daarna je nog geld laten vegen die neven de wegen. Dat wil ik eigenlijk niet. Nee. Ja, dit is dus wat we ook doen, hè. Ja. Dus alles zuiver maken, de bladen beginnen langzaam te vallen. Het onkruid nog in de putjes zit, wat bijgesnoeid moet worden, aangevuld. Ja, en dan even kijken dat het ook mooi op kleur wordt gezet. Dus ze blijven wel bezig eigenlijk. Ja, maar zoals ze dat niet doen, werd dat ook een bed, hè? Ja, tuurlijk. Het moet goed onrooien werden, netjes verzorgd goed zijn en voor de klanten ook duidelijk zijn. Ja, en dat moest ze Toes eigenlijk ook doen, als ik het goed begreep. Soms, ja. Ik ben er helemaal bijgepraat. Ja. En ik kom terug als het terug is, als de zon ziet. Ja, dat vind ik een goed idee, Ton, want er is wel zacht te horen van. Ja? Ja. Oh, dan kom ik de volgende week weer terug. Dan zou ik zeggen, beste kijkers, tot de volgende week. Doe de aanpoten met Ton. Ik zal zeggen, blief gezond. En Diane, als ik die tussendoor nog wat spreek, kom ik even naar Limburgplant. Even naar Limburgplant, zeker. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.